Kan je je voorstellen? Mijn naam is Hubert Wezenberg van Quinzo, mijn managing partner. Wat doet Quinzo rond SAP? Quinzo is een implementatiepartij en met name op logistiek gebied. Wij implementeren bij bedrijven zeg maar, supply chain management-achtige software, shopflow integratie, environment health and safety. Dus eigenlijk het logistieke proces in een operational excellence omgeving. Wat vind jij hier het belangrijkste nieuws hier op deze SAP Fire 2017 in Orlando? Het belangrijkste nieuws vind ik eigenlijk dat eigenlijk alles naar de cloud gaat. Dat is onlosmaken van SAP op dit moment. En daar moet je als partner ook gewoon in mee. Dus dat is evident. Okay. Hoe ga je, je gaat mee met, naar de cloud als partner. Hierbij biedt SAP SAP voor HANA. Ook Business by Design. Er is ook net Leonardo aangekondigd. Een combinatie van blockchain, Internet of Things. Een soort platform voor digitalisering. Hoe ga je daarin mee? Nou, daar gaan wij al een hele tijd in mee. Als je kijkt naar Leonardo en je kijkt naar Internet of Things, dat is eigenlijk voor ons als Shopflow Integratieclub, zie ik gewoon dat het eigenlijk hetzelfde is als wat we al jaren doen. Daar wordt real-time data al gecaptured. Dat wordt vertaald naar reporting in combinatie met transactionele data. En dat is iets wat we al jaren doen. Dus wat dat betreft is IoT voor ons niet iets nieuws. Het enige nieuwe daaraan is als we met cloud-achtige zaken omgaan en je gaat naar machine learning toe, dan wordt het een andere leak. En daar moeten wij ook nog heel veel in leren. Wat zijn de andere bevindingen op deze SAP-conferentie? Want er is van alles nieuws. Bijvoorbeeld ook dat er steeds meer wordt samengewerkt met andere cloudpartijen zoals Google, AWS, Azure. Hoe zie je dat? Nou, dat zie ik eigenlijk als een positieve ontwikkeling. En met name voor Quinzo. Want wij zijn, ik denk, een van de weinige partners die zeg maar geen hosting levert. Dus dat is voor mij een mega opportunity om samen of met SAP of met Amazon of met Google samen te werken. Om het hele hosting uit te besteden. En ja, dat wordt voor ons alleen maar makkelijker. Je bent supply chain management specialist. Wat zijn de bevindingen hier rond SAP supply chain management? Wat zijn de ontwikkelingen? Nou, ook daar zie je de ontwikkelingen van on-premise naar cloud. Vroegere APO, zoals iedereen dat ook kent. Daar zijn een aantal zaken die teruggaan naar S4HANA. Maar er zijn ook een aantal zaken die naar IBP gaan, Integrated Business Planning. En je ziet dat daar een splitsing komt van cloud en on-prem. Maar ook als je eventueel in de toekomst naar S4 voor cloud zou gaan, dan is eigenlijk het hele verhaal gaat naar de cloud toe. Hoe zie jij de toekomst met SAP? Daar zie ik eigenlijk best wel rooskleurig in. Dat heeft meer te maken met het feit dat heel veel klanten die gaan op een gegeven moment toch over naar het S4HANA of in de cloud of het on-prem. Dat is nog een keuze, dat is meer een deployment model. Maar dat betekent voor ons als adviseurs dat we heel veel werk op ons af zien komen. Dankjewel.